Nou, welkom in deze vlog hier vanuit Geleen Lindenheuvel Vrouwluujzittingen. Ja, die zijn natuurlijk heel veel, maar ook hele gezellige vrouwenzittingen. Vandaag hier in Lindenheuvel bij het Volkhoes bij Marco. Ben lekker op tijd. Hier, gezellig. Een hele zaak vol met vrouwen. Allemaal artiesten. Beppie Kraft komt nog. Katja Hens komt nog. Ik mag nog optreden. Boordevol programma. We gaan kijken. Kom mee, kom mee. Kom mee, kom mee, kom mee. Allemaal naar links, allemaal naar links. Lieve tandgemaakt, wie werden het gekaart? Wie van padden van de kraan? Wie is een man? Ga als je zwaaien. Zo gauw. Nou, hoe zijn die alcoholisten? Hoe zijn die alcoholisten? Hebben ze wel leuk voor alcoholisten op het podium? Kom op! Die krijgen een gratis lichtstick. Die krijgen een gratis lichtstick. Op het podium krijgen een gratis lichtstick. Kom op! Alcoholisten, alcoholisten! I get drunk when I stumble to my phone to go just like my girl to bone when I'm on it. Nodig. We maken opnames voor YouTube. Hij is hier. Ruud online. Ruud online. From left to right. Watch this. Left, right. Left, right. Do it on. Left, right. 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 Left. Follow. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. Follow the leader, leader, leader. Ja, de kump op je oude zwijgen. Je oude zwijgen. Oh, applaus, applaus. Je oude zwijgen. Ja, nog steeds op de vrouwen zitten hier in Lindenheuvel bij Marco bij Volkers. Dat Beppie is natuurlijk een begrip en ze is aan het zingen. We gaan even kijken naar Beppie. En? Hey, oh la la. Nicht mich schönste Päckske on. Hey, oh la la. Nicht an de kant. Ja. Hey. Oh la la. Shut it in! En wie vindt het? Ik vind het te gek, het is echt leuk hier. Ja, ik heb mezelf beloofd. Dit neemt me gerne op. Voor mij wordt het vandaag de schoonste dag. Want ik zo gelukkig ben. In de hemel wil ik niet met die. Ja, ik wil in de hemel. Als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde die zich moedsloos over hemel te willen bij mij. En dan zweef ik met die koude hemel door de zevende hemel met die. Is voor de akkoord.
Nou, nog steeds op de vrouwluujzitting op zijn Limburgs. En op dit moment is Katja Hens bezig. Even kijken naar Katja Hens. Ja. Eindjes. Ja, ja. Net is Beppie geweest. Zing dat voor oude dag. En beter dan dat klonk niet in de bas. Spring, bos en het liefst iedereen. Het spieretje leven je zonder schoen. En iemand die zeker niet mag ontbreken is Maria Been. En hoe vind je het? Ja, gezellig. Ja, gezellig, ja. Ja, maar ja. Kijk wie daar binnenkomt. Danny Powels, lekker op tijd. Hey Danny, wie gaat het? Hey, lekker op tijd. Zometeen Danny Powels. Du hast geen autopech gehad, hè? Zeker niet. Beppie waar mag niet doet. Zometeen Danny Powels. Rood, geel, groen in de... Ruik wel, lekker. Ja, hij ruikt lekker, hè? Hier is er. Hier is er de lieverd. Ik ben ook Limburger. Kom dan, zeggen. Hey. Ja, hey, hier is er. Danny Powels. Hij is er klaar voor. Hij gaat knallen. Hij gaat knallen. Hoppakee. Ik heb hem op Facebook al. Ja, geweldig. Hey, hoppa, hoppa. Ja, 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 ja. Ja, zometeen Danny Powels hier. Kom helemaal goed. Kijk hier, en heb je functie. Het is super gezellig. Super, hè, ja. Hij gaat drukker morgen, maar... Dik worst toch? Ja, klopt. Hey, feestgebouwen. We hebben ze aan de lijn. Jan Nieuw, Jan Been. Mijn zusje bellen. Nee, Jan Nieuw. Klein, mijn nichtje. Jan, oh Jan. Mijn nichtje. Ah, oké, super. Hier, live. Hey, de organisator. Ja, kijk, Gmail, ja. Kijk nou, dat kan alleen maar in Geleen, Gmail, ja. Kom maar, bukken. Dus filmen. Ja, en is het een beetje leuk hier? Heel gezellig. En ook platkallen, kijk gewoon platkallen. Ja. Geweldig. En wie vond je Beppie? Nou, die Peppy heb ik voor de corona tegengekomen, maar had ik voor ongeveer. Ik moest van het podium af. Oh, wat jammer nu. Zag niks meer. Oh ja. Hey, God geroken? God geroken? Hè? Gaan jullie roken? Nou, moet je iets doen nou. Hey, even reclame maken voor de carnaval. Ja, even reclame maken voor de carnaval. DJ Erwin, Mike Trevor. En op dinsdag de one and only Hans Timmermans, Pascal, kennen we natuurlijk ook. En Frans in de volkshoes. is geen optie, dit geeft veel meer Marie. Onze die blijft nu stilstaan. Het moment is gewoon weer, maar nu. Weer zit jong, wil hij. Heb ik afgeblikt, voor een moment oneindig. Dat is hij, weer zit jong, wil elke nacht zijn we bereid voor die is wat u wil weer springen. Weer zit jong. Weer zit jong. Dat zijn weer vaste looppunt. Hey familie, dat zijn weer. Oké, ga je weer een keer zakken, allemaal zakken. Zakken, heel snel zakken.
strand. Sla je armen in de lucht. Ja, nu zingt er met de zucht. Staat nu rond als een dans. Zo gaat het de auto. Hey, Margarita. Put your hands up.